Wandelen met jou over padden en door bossen. Genieten van de natuur en de mensen. Wederom weggebracht door mijn lieve vrouw voor deze laatste etappe van het rondje Limburg. Ik start mijn wandeling vandaag in Cotessen en wandel langs de Geul naar de Volmolen in Epe. Verder langs Terziet, door Teuven en via de Plank naar Sint Maartensvoeren. Dan verder naar IJsden en het eindpunt van deze prachtige wandeling, de Maas. Vandaag 26,5 kilometer. Ik wandel hier langs de Geul, die ontspringt in Raren in België en is 58 kilometer lang. Hij mondt uit in de Maas bij het gehucht Voelwammes. De Volmolen is een watermolen uit de 17e eeuw in het buurtschap Plaat ten zuiden van het dorpje Epe. De molen maakte deel uit van de Vaalse lakenindustrie en werd gebruikt om te vollen. Vollen in de lakenindustrie is een ambachtelijk proces waarbij een geweven wollen stof door krimpels vervilt, verdicht en versterkt. Door te stampen in een kuip met volle aarde, urine en water, en het is een cruciale stap om de kwaliteit van het laken te verbeteren. Een kleine, welverdiende pauze met een mooi uitzicht op het Geuldal, met op de achtergrond de Calvariekapel.
Rondje Limburg zit erop. Totaal 13 etappes. De afstand die ik heb gewandeld is 403 kilometer, waarvan 4564 meter stijgen en 4691 meter dalen. Het gemiddelde tempo lag op 4,3 km per uur. De totale tijd dat ik gewandeld heb zijn 3 dagen, 21 uur, 6 minuten en 29 seconden. Het was een mooie wandeling en ik heb Limburg goed leren kennen, zowel de Belgische, Nederlandse en Duitse kant.